Menske, wat een drukte vanmiddag. Ja, een absolute drukte. En we keken er naar uit en ook met heel veel spanning wel. We zijn jaren terug, nou ja, we hebben niet voor niks al het 63e toernooi. En een aantal jaren terug zijn we ermee begonnen om een toernooi voor de groepen 3 tot en met 8 te doen. En als dan alle 82 teams aan het voetballen zijn, dan hebben we even een hele diepe zucht. Zo van, gelukkig, het draait allemaal. En al moet er nog een team zich inschrijven, we weten ze zijn er allemaal. Want op alle velden, in alle 16 pools wordt er dan gevoetbald. En dat is, nou, dat is die zucht even waard. Ja. Ja. En dat vergt natuurlijk ook een enorme organisatie. Ja, absoluut. We beginnen in maart. We hebben dit jaar in maart begonnen. Toen we nog het toernooi in april hadden, begonnen we altijd een maandje eerder ook. Maar we starten op eind februari deze keer. De eerste keer met de commissie bij elkaar. Dan weten we onze taken. En voor mij ligt dan die eerste taak als secretariaat om de scholen aan te schrijven. We hebben eigenlijk al bij de evaluatie vorig jaar gekeken van wanneer willen we het toernooi in het jaar 2023. En als we dat weten gaat het bericht naar de scholen met de uitnodiging. Op 10 mei is het schoolvoetbaltoernooi voor de groepen 3 tot en met 8. En of ze dan voor, in dit geval 17 maart, willen inschrijven met jongens, meisjes, gemengde teams binnen groep 3-4. Binnen groep 5-6 of binnen groep 7-8. En toen kwamen de aanmeldingen? En toen kwamen de aanmeldingen. En ik weet, 2 dagen voor de aanmeldingen dacht ik, jongen, ik mis de helft van de scholen nog. De ene laatste dag dacht ik, nou, er komt nog wat binnen. En op de laatste dag, ik hoefde achter niet 1 school aan dit jaar. Dat was heel fijn. En op de laatste dag waren alle aanmeldingen binnen. Die commissie bestaat uit 5 personen? Het bestond uit 5 personen. En vorig jaar hadden we nog het kleine toernooi, want vanwege corona durfden we toen nog niet aan voor 3 tot en met 8. Dus toen hadden we alleen groep 7-8. Maar er komt heel veel bij kijken om 82 teams te laten voetballen. Qua veldindeling, qua organisatie, sponsoren zoeken, er moeten bekers, er moeten verkeersregelaars, er moet zoveel geregeld worden. Dus we hebben nu de commissie, die zijn we toch langzaam aan het uitbreiden. Ja. Je hoopt dat een kind een fijne middag heeft gehad en dan is voor mij een toernooi geslaagd. Plezier staat voorop. Ja, absoluut. Okay. Absoluut. Ja. Mooie afsluiting. Ja. Johan Willemsen, de Nestor van het schoolvoetbal in de huidige vorm. 65 jaar geleden begon het allemaal. Hoe beleef jij dit nu deze middag? Ja, daar heb ik over nagedacht. En feitelijk, als ik hier op het veld kom, dan denk ik van, ik beleef het nog net zo als 65 jaar geleden. Geweldig. En ik voel wat die kinderen voelen. En ik voel het alsnog. En ik vind het zo fijn dat je dat gevoel mag hebben. Samen een prestatie leveren, samen verliezen, samen accepteren, samen uitbundig zijn. Geweldig. Ja. En wat betekent het nu in de huidige vorm? Nou, dat betekent heel veel. Want je moet niet onderschatten wat dat met je doet. Gevierd zijn als goede voetballer. Gedumpt worden als slechte voetballer. Dat heeft invloed op je hele ontwikkeling. Dus ik wil maar zeggen, van probeer nu zo positief mogelijk het spel te benaderen. En dan moeten we niet hebben wat we zagen op het voetbalveld bij PSV, Ajax. Dat ze aan elkaar zitten te trekken, dat ze elkaar duwen, dat ze elkaar tackelen en dat ze elkaar niks gunnen. En de sportiviteit was verre van dat. Ik vind dus dat de leerkrachten dat filmpje moeten laten zien. En ze moeten zich inzetten om dat anders te maken. Want je kunt het publiek wel willen veranderen, maar het begint op het veld. Maar het gedrag hier vanmiddag ziet er toch formidabel uit, hè? En als je dat hier bekijkt, dan beleef je weer de sportieve geest van iedereen. En geweldig hoe ze met elkaar omgaan. Geweldig om te zien hoe blij ze zijn en hoe ze teleurgesteld zijn als ze verliezen. Ja. Maar dat hoort erbij. Dat vormt je als mens. En daar ben ik zelf ook door gevormd. Want voetbal betekende voor mij alles. Ja, ik weet het. Johan, wat heb jij nou in de laatste jaren eigenlijk zien veranderen in het hele schoolvoetbal gebeuren? Ja, het was aanvankelijk niet erg professioneel. De scholen die konden moeilijk een elftal op de been brengen. En in die tijd was het wel zo dat de kleine scholen mochten gezamenlijk een elftal formeren.
En dan deden ze dus mee. Dus ze dachten wel aan elkaar. Ik zag ook een verschil in kleding. Men is nu professioneel gekleed. Elke school heeft zijn eigen kleur. En dat komt professioneel over. Vroeger was het zo van deel de hesjes maar uit. En je behoort naar de Benardenschool of de Van Raalteschool of welke school dan ook. Het is nu veel professioneler. En ik vind dat de leerkrachten nu ook duidelijker aanwezig zijn om in de gaten te houden dat het sportief verloopt. Dat vind ik ook een hele verandering. Mooi, een positief verhaal. Ja, een positief verhaal. Dat, ik geniet ervan. Team heb ik een beker en ik heb voor elk team een vaantje, tenminste voor elke speler een vaantje. Dus noem ik de naam van je team, kom dan even deze kant op om het op te halen. Pool 7, tweede plaats, Palet. Ja, dat is heel duidelijk. Die is voor jullie. Oh, niet zo snel. Deze krijg je ook nog. En de winnaar in pool 7, Kanoen team 1. Ja, alsjeblieft, krijg je nog vaantjes van mij. Ben eventjes bij jullie wedstrijden bezig kijken. Het was ontzettend leuk, het zag er leuk uit. Hebben jullie het ook leuk gehad? Ja? Nou, hier staan volgens mij heel dichtbij allemaal winnaars ook. Dus dan maakt het natuurlijk helemaal weer leuk. Maar ik zie ook heel veel ouders staan, maar ook opa's en oma's en heel veel vrijwilligers en alle leden van de werkgroep. Want ik denk, willen jullie even met mij een applausje geven voor iedereen die hier heel hard aan heeft gewerkt. Dankjewel allemaal. Applaus, hè? Kan gebeuren. En van harte gefeliciteerd. Jullie mogen ook volgende week woensdag onze gemeente vertegenwoordigen bij de regio finales. Ja. Prijzen over. Isabel de Kruijf, dat zijn de gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Eerste prijs. Ja. Waarom ging het zo goed vanmiddag? Namelijk, ja, fair play. Ja. Hebben jullie veel geoefend? Eén keertje. Dat is waar het om gaat. Dus geen speciale voorbereiding? Twee fair play bekers. En ja, wat zei u? Geen speciale voorbereiding? Nee, gewoon één training. Ze zijn wel voor ons het en dan mogen jullie volgende week naar de regiofinale in Denisvaart? Ja, als het goed is wel. En wat verwacht je daarvan? Ik denk dat we dan ook wel kunnen winnen. Oké, nou ik hoop het voor je. Gefeliciteerd nogmaals. We hebben er twee prijzen voor. Fantastisch evenement. Tot volgend jaar.